Hij heeft gewoon nog even plassen. Hij vindt hier wel een kap. Kap nou! Leuk is, als we met z'n allen in het donker gaan en als we stuiten wel tegen de muur. Auw! Wacht ook! Oh, vol maag in neus! Sorry. Ik heb dit. Dit was zo. Power! Super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Dit is Noël. Arme jongen. Sorry Noël. Het is echt bizar waar Noël allemaal doorheen slaapt. Ik zal eventjes de rolgordijnen omhoog doen. Er wordt namelijk de hele tijd al lawaai gemaakt hier in de woonkamer. Myron die heeft allemaal dingen voorbereid in de keuken. Loopt heen en weer. Vaatwasser uitgeruimd. Noem alles maar op. En Noël ligt hier gewoon nog te slapen. En hij doet het ook gewoon nog. Hij blijft gewoon doorslapen. En precies toen ik mijn camera pakte en hierheen kwam. Toen ging hij even kijken naar de keuken waar Myron was. En toen in één keer stond ik achter hem. In ieder geval, hallo dames en heren. Leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol. En we gaan hier heerlijk even genieten van het kerstontbijtje. Dus Noël die is al wakker. Ik zal Thijs ook nog even wakker maken. En dan gaan we heerlijk smullen. We moeten kijken hoe deze er ook uitziet. Oh, lekker hoor. Heel erg lekker. Ik moet zeggen... Ik heb heerlijk geslapen. En we hebben ook met z'n allen tot heel laat uitgeslapen. Want het is op dit moment, geloof het of niet, 2:30. 2:30, wauw. Nou, om 1:00 was ik wakker, maar ja. Jij sliep pas om 5:30. Ja, ik sliep pas om 5:30. Ik was een film aan het kijken. En die film ging kijken om 4:30. En die film duurt echt 3 uur of zo. Dat is niet normaal. Dus ik heb hem nog geen eens afgekeken. Maar ik wilde zo graag doorkijken. Het was zo'n leuke film. Toen keek ik op een gegeven moment, toen was het echt bijna 5:30. Wow. Nou goed, ga lekker ontbijten. 3 hours later. Boys. Ik ga nippen. Sinds wanneer zeg jij dat? Hij was dan nippen. Ah, zeg maar. Ja. Oké, boys. We zijn even in de studio aan het chillen. Gewoon al bijna de hele dag, zeg maar. En ik heb even een vraagje. Wil je dit niet doen? Ik weet dat mijn pantoffel lekker is. Ja. Maar het is mijn pantoffel. Maar je mag af en toe lenen als ik ze niet aan heb. Maar ik heb ze aan. Maar hebben jullie dat ook? Dat als je zeg maar sloffen aandoet, dat het lekker warm is, maar dat... Ik heb die broek zo omhoog gedaan. Wat een hond! Ik had het nog helemaal niet gezien. Nou, ik doe, man. Fresh out of hoop, man. Oké. Wat wou je zeggen? Je hebt die ook gewoon van mijn, van mijn kamer gepakt. Ja, ze hebben mij nu. Laat die onderkant zien. Ik rok die harder dan je. Qua onderkant. Ja, die is hard, hoor. Ja, die is wel hard. Maar goed, hebben jullie het ook dat als je zeg maar sloffen aan hebt, dat je daarna hele kleffe, natte zweetsokken krijgt? Ja, dat heb ik ook. En gewoon warme voeten. Warme voeten? Nee, Thijs komt terug. Jij wil aan het denken of zo. Ik ga heel deze video verpesten nu. Nee. Oké, let's go. Weet je wat ik dacht? Myron is aan het koken. Wat nou als we haar een keer goed laten schrikken? Ja. Dat is goed. Okay. Mannen. Wij willen met z'n allen... Vlammen! Oké, komt hij aan. Ik doe mijn slof uit, dat maakt te veel lawaai. Moet je ze ook uit doen? Ja, doe maar. Let op, hè. Ready to go. Wauw, hij liet ons even goed stikken. Hij is in de steek. Hey Benny. Waarom ging je weg? Ik dacht niet hoe hard ik moest gaan lachen. Wauw, hij kon zijn lach niet inhouden. We wilden jou laten schrikken, maar het is helemaal verpest. Maar hoe gaat het hier? Oh, dat ruikt weer goed hoor. Het ruikt heerlijk. Echt lekker, denk ik. Weet wel zeker. Oh, straks noedels erbij. Nice. Marvin heeft ook koekjes gebakken. Kijk, mag geen eentje proeven? Ja. Mmm. Lekker. Wat is er? Je doet heel sarcastisch. Nee, het is super lekker. Dit was echt een hele slechte poging. Dat was echt niet normaal. Nou, je hebt ons net in de steek gelaten. Ja, dit is niet meer mannen. Oh, joh. Ik ben terug naar die oude. Nee, maar dit was een slechte poging. Wel, de missing, ja. Doe een schoentje maar aan. Schoentje maar aan, ja. Dit ziet er echt ontzettend goed uit. We gaan lekker smikkelen met z'n allen. Oh, hoor dat dan.
Ta-da-da. We gaan Christmas Chronicle 2 kijken. Dat is een gezellig kerstfilmpje. Op tweede kerstdag met lekkere noedel van Myron. Super lekker. Echt heerlijk. Oké, jullie weten allemaal dat Enzo mij super vaak laat schrikken. En nu is hij in slaap gevallen tijdens film kijken. Thijs gaat even plassen. Dus ik ga nu stil zijn en ga ik hem maar proberen te laten schrikken. Dus ik hoop dat het lukt. Hij schrikt helemaal niet. Hij schrikt wel. Ja, niemand schrikt zo erg als jij, hè? Nee. Slaap lekker, maatje. Ja, jij schrikt zo. Ik schrok je in de studio. Lekker hoor. Reactie. Een soort ninja reactie. Oké, zullen wij even een videootje opnemen met z'n allen achter de computer? Hey, let's go, man. Ja, yeah, let's go. Yeah. Nice, dat gaan we doen. What the fuck? Soms komt dan even een boom. Heb jij ook soms? Ja, ik wel. Oké, okay, we gaan het doen. Jawel. Welke kleur heb je aan? Nee, Enzo, die moet je niet pakken. Ik heb je al 300 keer gedaan. Welke vlog is dit, bro? Oh, dat is die ene. Hij heeft gewoon nog even plassen. Hij schrikt nu wel. Kap nou! Hij schrikt zo snel. Maat. Toe rustig. Maat, toe rustig. Dat is niet normaal. Hey, ik wil even zeggen, je ziet er goed uit. Oh, dankjewel. Ik wil even iets zeggen. Jij ziet er ook goed uit. Oh, dankjewel. My man. Thanks. Martin, kun je het zeggen? En zeg maar, wat denk ik? Nou, ik vind het moeilijk om te zeggen, maar... Maar, weet je wat het is? Je bent gewoon de laatste tijd gewoon heel erg aan het ontwikkelen persoonlijk. En, wij... We hebben het al gewoon prachtig. Ik ben gewoon en jij gewoon. Ja, ontwikkeling. Gewoon als persoon gewoon. Gewoon straat en blijf vooral jezelf, man. Maar waarom lijkt... Wat zal maar. Oké, we gaan reageren! Yay! Hey! Jij ziet er ook mooi uit. Dankjewel. Hij doet alle deuren geblokkeerd. Ja. Hallo, nummer 8! Ik heb niet durven snel maken, ga ik mijn hart slaan. Doorletje! Het leuke is dat we met z'n allen in het donker gaan en dan zo'n stuitwal tegen de muur aangooien. Kom hier in de badkamer. Ja, dat is kuif. In de Oh, dan hoor je keihard in één keer. Auw! Oké, iedereen een bal pakken. Wacht, eerst even een bal pakken. Oké, jij een balletje? Ja, dankjewel. Ik heb wel een balletje. Oké, ik heb nog voor iedereen nog een balletje. Maar gooi je zo de lucht in of? Oh, nee, wacht. Of tegen de muur. Ja, maar kijken. Niet tegen elkaar aan zo in één keer. Maar vind je dat zo mooi? Dit is echt... Oh, dit is echt dit een heel erg dom idee, ik weet het zeker. Oké, okay. Ready for take-off. Hey, waarom doen jullie kampjes op? Ja, te laat! Lief! Au, ah, over mijn schouder! Au, de camera! Oh. Hij zit er gewoon in een hoekje! Au! Ik hij zit ineens zijn eigen in de stroom. Hoi, yo, tussen die dingen. Oh, mijn nek, oh, mijn nek. Doe we nog één ronde. Waar zijn we in godsnaam mee bezig? Zijn we er klaar voor? Yes. Gaan we voor ronde 2. Let's go! Ah, wacht op! Ah, oh, vol maag je neus, doekje! Holy shit, gast! Holy shit, gast! Holy shit! Holy shit! Holy fucking shit! Heb je geen bloedneus? Holy fucking shit! Ik gooide een bom tegen de muur aan, pas volgende. Wat was jij dan? Ik heb vol mijn neus. Ik gooi hem zo net tegenaan, dus ik buk er zo toe. Vol tegen mijn neus, gast. Ik heb echt pijn. Oh my god, oké. Mijn neus groot aan het worden. Oei, oei, oei. Je hebt een 5. Ja, tuurlijk. Hallo. Hallo, kijkertje. Hier kom ik! Hij schrikt altijd. Hij slaat mijn gezicht. Oh. Ik slaat je. Ik doe gewoon die deur open. Hij
is geen paal. Nee. Niet draaien, jongetje. Waar is Mario? Oh, ze is plassen. Oké, cool. Laten we reageren. Waar wij op gaan reageren, dames en heren, zijn de vakantievlogs van Oostenrijk. Dat was echt geniaal. We missen alleen Daniel, maar voor de rest is de knolclub hier compleet. Maar waar is Thijs? Hebben jullie enig idee? Nee. Nee, ik ook niet echt. Nou, dan gaan we zonder hem beginnen dan. Ja, is goed. Zet de eerste video maar aan. Oh. Hey, Matthias! Hey! Ja, ik ben er toch bij. En ik heb geoefend met de fluit. Ik kan namelijk nu een ambulance nadoen. Ambulance. Een ambulance. Dat klinkt als echt een ambulance. Ambulance. Ja. Oh, yo. Sorry, wacht. Hoor hoe vals dat is. Dit is een ambulance. Oh, ja, nee, dat weet ik niet. Jullie hebben iets met mijn fluit gedaan. Ja, maar zeg je toch? Jawel, jullie hebben iets met mijn fluit gedaan, want jullie hadden hem zo net uit elkaar gehaald. Ja, dus, dat maakt er niks uit. Niet dat je hem op een andere manier de ring kan zetten. Nintendo DS kaartje. Een gat en een stok. Nee, jullie moeten niet aan mijn fluit zitten. Weten we dat voor de volgende keer? Alleen Mario mag aan mijn fluit zitten. Ik zat al te vaak op deze opmerking. Goed, de eerste video. Heb je ooit een waterkoker gehoord die klaar is? Ja, wow. Serieus, dat is hem. Oké, wat we gaan doen om de Oostenrijk-vlogs tevoorschijn te halen, is gewoon Enzo Knol Oostenrijk intikken. We hebben hier al de eerste dag waarin wij de shotjes doen. En het is echt even absurd. Shout-out naar jullie allemaal voor de bizarre views op deze Oostenrijk-vlogs. We wilden het liefst weer eventjes op vakantie gaan, maar dat kan natuurlijk niet vanwege wat alles nu gaande is. Maar gewoon 1,1 miljoen, 1,2 miljoen, half miljoen, 1 miljoen, bijna een miljoen, hier een miljoen. Maar dit was weer een andere. Je had er geen zin in. Nee, ik had er op het begin geen zin in, blijkbaar. Je had er wel zin in. Gaan we nu Noël laten schrikken? Oh, we gingen Noël laten schrikken hier. Tuurlijk. Ja, zoals altijd. Goedemorgen. Jezus. Maar je schrok je niet. Nee, kun je een dikke lamp op. Goedemorgen, Noël. Zo lief. Echt lief, Noël. Je bent echt aan het genieten. Maar gingen we dan zo vroeg weg of zo? En we nemen ook spelletjes mee. Ja, Piet, had je besteld, maatje. Gezellig hoor. Dat deed je toen al. Maar, toen was de auto nog wit. Noël en ik die gingen met mijn auto. En Myron en Thijs gingen ook met mijn auto. Maar dan op die manier was het verdeeld. Nee, we hadden die Audi opgehaald. Oh, die Audi. Was de Porsche hier nog niet terug? Oh ja, wat een auto gehuurd om daarin te gaan. Daar gingen jullie mee. Wat? Jullie mogen zeggen ja of nee. Oi. Klopt het dat er een auto... Oh ja, hier gingen we naar binnen. Kijk, en toen zagen we die paarse Lambo. En toen had ik gezegd in deze vlog dat als ik de 100.000 likes zou halen, dat ik een paars zou maken met Lambo. Even kijken. 77.000. Wow. Het staat nog steeds. Als hij ooit 100.000 haalt, dan wordt hij gewoon paars. Ja, sowieso. Nou, bij deze jongens, ga de video liken. Ja, is wel zo. Het is vlog 2579. Nou, hier zitten jullie in de auto. Hiermee gingen jullie en Noël en ik gingen met de Lambo. Oh ja, die was geen. Ja. Oh, la sommia! Shoot. Zullen we uithalen? Zullen we uithalen? Oh. Wat ben jij aan het doen? Oh, met dat handje ging je Bij jouw billetjes. Zo dat kind eruit trekken. Oh ja. Dat kind eruit trekken. Oh, dat deed je wel echt goed. Ja, dat deed smooth, hè? Ja. Volgens mij waren we hier... Hey, je hebt dezelfde broek aan. Ja, ik heb die broek nu ook aan. Oh, wat? Inderdaad. Ja. Ik heb vandaag letterlijk even onderuit mijn kast weer gevist. Dat is wel toevallig. Ja, dat is wel toevallig. Maar hier begon het gekloten al een beetje. Ja, hummus is dat. Hummus. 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 Ik weet waar tijd voor is. En er zijn precies genoeg. Wij gaan met z'n vieren gembershotje nemen. Oh. Die waren echt zo goed. Nee, die waren super. Vond je zo lekker, ja? Nee, we kregen gewoon een bron van energie binnen ineens. Ja, maar niet omdat het zo lekker was. Nee. En we gaan op een rij staan. Dan gaan we ze alle vier nemen. En dan gewoon kijken wie gewoon het beste gezicht maakt. Noël, echt lief daar. Ja? Klein jongetje. We hebben weer gegroeid. Ja, je blijft maar wil je, joh. Yes! Gembershot. Daar gaan we. Kijk deze of niet?
Let op. Oh, die wou ik ook. Wel even cheers aan z'n allen, hè? Op de vakantie. Hey, op de vakantie! Eerste dag! Toen wisten we niet dat het zo'n gouden vakantie zou worden. Nee, dit was gewoon echt het begin. Ja. Bro, I'm good! Hey, we gaan er nog een halen. We gaan er nog een halen. Hebben jullie ook dat het brandt in keer? Ja, allemaal. Het brandt als een gek. Alsof het inderdaad wodka is of zo. Ja, kijk wat je ja. Ja, dat was toen ook in de reactie ding naar Thijs van. Ja. Ja. We gaan weer vandoor. Let's go. Godverdomme. Ja, er waren zeg maar echt twee totaal verschillende auto's. Niet alleen van hoe ze eruit zien, maar ook jullie waren alleen maar aan het praten, de hele heenweg. Echt alleen maar. Ja. En wij hebben alleen maar zo'n muziek geluisterd. Ja. Gewoon al onze muziek gedeeld en zo. Jij denkt niet waar ik aan denk. Nick en Simon. Ja, jullie hebben één nummer geluisterd, dat was Nick en Simon. Maar goed, hier hadden we de hele heenweg. Dat was echt ontzettend gezellig. Gingen we elkaar ook bellen en vragen stellen. Come back. Oh ja, dit was met die koffer. Dit was met die koffer. En het is nu tijd om alle spullen in het huisje te doen. Ondertussen op de huis. Ik heb er gewoon weer bij, de koffer. Dit is zo geniaal. Ik ga op reis en ik neem mijn blauwe koffer. Ik snap nog steeds niet wat er zo vreemd is aan die koffer. Ja, ik vind die koffer zo grappig. Come back. Zo mijn koffer. Ja, een ouderwetse opa koffer. Hij is ook van mijn opa. Ja? Nee, weet ik niet. Dat zou zo kunnen. Ik heb echt een slappe lach hier. Weet je wat ik zo... Meisje van buiten te wachten. Voor die deur open ging. Ja, wel een sleutel. Kijk hem lopen. Oké, toen gingen we het huisje in. Nee, hou op. Hebben we een sauna? We hadden een sauna. Daar heb ik geen één keer in gezeten. Nee, niemand volgens mij. Oh ja, jij. Myron wel, ja. Nee, ik ook. Jij ook een keer. Met kleren deed je dat altijd, toch? Oh ja, en zie je die knop? Dit is een noodknop. Dit is een alarmknop. Kijk. Een kleurtje krijgen. Hij drukt erop. Oh ja. En daardoor gaat alles uit. Maar dan krijgen ze een melding bij de receptie van dat iemand op die noodknop heeft gedrukt. En elke keer als Noël erin ging en hij deed hem uit, drukte hij die gewoon op die noodknop. Daar komt-ie. Goeie Manny! Dat is de noodknop volgens mij. Ja, zie je, dat zei ik ook. Dat is de noodknop volgens mij. Nee, hoor. Nu komt hij al, hè? Ja, zo snel. Ja, ik vind het zo mooi dat je ziet Thijs daar liggen en hier zie je met de koeien. Die echt. Maar we gaan deze kijken. Deze is geniaal. Kijk dit. Wat gebeurt kijk waar Thijs heen gaat. Ja, Nico. Hier is ook 10 meter. Ja, nu wordt het weer leuk, hè? Nu wordt het weer leuk. Ja, oh, deze val was echt ziek, jongen. Oh! Hey. Oh ja, de intro. Oh ja. Ja, dat was gewoon een aparte intro die we hadden gemaakt. Dat vond iedereen altijd zo leuk. Altijd schrikken, normaal. Deze was mooi. Altijd vallen. Nou ja, en ik denk ervan, wow, ik ga veel starten. Wow, ik ga veel starten. Hallo dames en heren, super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe blonde haartjes. Ja, ik wou net zeggen, wat is er aan veranderd aan mij? Maar dat is hoe heb jij geslapen? Heerlijk. Ja, hoe heb jij geslapen? Heerlijk. Mooi. We missen alleen twee. Hey! Ah, dat uitzicht, joh, dat is niet normaal. Ik mis het echt. Hele opgesloten. Het was de eerste dag dat ik ging vallen. De eerste dag dat jij ging vallen, ja. Ja, dat ik ging vallen. Ja, hier kregen we allemaal fietsen. En ze verwachten dat elke Nederlander kan fietsen. Maar een uitzondering was Thijs wel een beetje. Kijk. Ja, ik snap het nog. Ik snap er nog helemaal niks van. Dit was zo mooi. We gingen gewoon naar beneden. Er was niks moeilijks aan. Bro, wat gebeurt dit nou, hoor? Nee, maar één ding. Kijk. God, maar hier begon ik al te stressen, joh. Dit wordt een lange vakantie. Ook die korte broek die je aan had. Oh, dit is echt top. Ja, maar doe nou niet alsof die grond niet nat was. Die was zo slipperig. Ik kon gewoon niet recht fietsen. Ja, maar weet je, je moet dan gewoon je fiets laten rollen en niet remmen, want dan ga je sowieso echt glijden. Ja, daar ben ik achter gekomen. Want dit is moeilijk. Ja, dit is echt moeilijk. Dit is echt moeilijk. Ik vond het zo kut. Denk aan die positie. Ja, ja. En denk goed aan je achterrem. Je kan beter zachtjes gaan. Ja, ik probeerde jou echt tips te geven om jou te helpen. Jij bleef wel echt achter met mij. Dat was wel love. Ja, ik wilde het gewoon op film hebben.
Oh my god. Nee, ik probeerde jou wel echt te helpen, serieus. Lekker thuis! Ben ik echt? En door! Nee, dat komt omdat je bang bent in de bocht, omdat je denkt je gaat glijden, maar dit zijn speciaal met veel profiel. Dus je hebt best wel veel grip. Ik fiets nu. Ik sta aan. Dit was zo. Die paal van los iemand. Heel het parcours wordt aangepast door Thijs. Jullie allemaal wachten altijd. Maar deze ging wel goed, man. Eerlijk. Wat een optimist. Ik pak jou, man. Wat een optimist. Kijk dit, kijk dit. Oh, wat goed. Weet je waar ik zo blij mee ben? Dat we toen het woord Benny nog niet zagen. Dat de hele vakantie gewoon. Kom op, Thijs. Kom op, Thijs. Bijna. Dit ging al beter, hè? Lekker, Thijs. Ja, dat gaat top, dat gaat top. Benny toch wel lekker. Ja. Blijf kijken waar je heen wil, hè. Toch maar afstappen. Ja, dat weet ik hoor. Ik had zoveel last van mijn geslachtsdelen. Delen. Deel, balletjes. Thijs, je gaat even les krijgen van Thomas. Ja, en kijk, hier zeg ik dus dat Thijs les krijgt van Thomas. Wat helaas niet op beeld stond, is dat Thijs tijdens die les gewoon volledig de voorrem in hield, waardoor jij over de kop ging. Ja. Toen had jij zoiets van, ik kap ermee, ik ben klaar. Zo. En toen ging jij beneden wachten en wij gingen nog door. En dat was wel echt heel erg vet. Zet hem op, hè. Kom daar terug. Ja, het is toch triest dat ik gewoon apart verder moet. Nee, dat is alleen maar mooi dat kan, ja. Ja, dat is wel. Maar je ziet dat iedereen een beetje gespannen op die fiets zit door al dat blubber. Je gaat alleen maar denken, blubber, glad, stenen, vallen, blessure, vakantie, naar huis, ziekenhuis, allemaal dat soort dingen. Oh, Noël. Oh, Noël, rustig aan, man. Oh. En hier ging dan weer te snel ergens. Zo, kijk, hier ging iedereen weer naar inhalen. En toen ging hier allemaal op de rem. Oh my god. Dat was echt, oh my god. Wow, dat ging nog maar net goed. Dat ging echt nog maar net goed. Oh my god. Je weet nog waar ik dit litteken van over heb. Dat was daar. Was dat vandaar? Ja, daar heb ik altijd nog. Oh, remembers. Ja, maar jij ook. Laat je laat dat straks maar zien. Thijs gaat straks laten zien wat hij heeft overgehouden aan de winters, aan de Oostenrijk. Aan de wintersport. Aan Oostenrijk. Ja, ik wil zo graag terug als je dit ziet. Oh my god. Ik ging voor de eerste keer allemaal rennen. Wow. Ja. Je gaat wel lekker door, joh. Bal hier, joh. Hey, maar het is maar goed dat je hier niet in mee kan. Als je dit had gedaan. Ja, jij hebt dit parcours ook geen één keer gedaan. Nee, maar ik zie hem nou ook voor het eerst. Voor de bocht remmen, in de bocht laten glijden. Kijk, weer een tippie, hè. Nee, hier ging het niet doen, hè. Lekker, Noël. Goed. Echt genial. Wat ben je aan het doen? En door. Oh, kijk eens. Dit was wel vet. Die moesten we rechts over het gras. Ja. Dit had jij leuk gevonden. Yeah. Want dit lagen allemaal koeienvlaaien en zo. Want al die koeien die zitten hier te grazen en zo. Lag helemaal vol met stront. Dus wij kwamen ook beneden en we hadden allemaal shit op ons en zo. Yeah. Ja, maar dat was gewoon leuk. Kijk maar, shit op de camera. Yo. Zie je die flyer daar beneden? Zie je, kijk daar, is een dikke fly, jongen. Allemaal onder. So much cow shit. Oh my god, cow shit. So much cow shit. Zag je niet al die flerken liggen? Ik kreeg allemaal poep omhoog gespoten. Daniel, de poep mee. Lekker, man. Ik kreeg al die shit Ja, joh, je ziet er echt heel strak uit. Wat een shot. Niet normaal. Hé, hey, maar Marvin, hij is helemaal verbaasd over jouw skills. Ja, klopt. Hij kijkt elke keer achteruit en dan legt hij... Oh, shit. Dan gaat hij harder. Dan probeer ik hem bij te houden. Pas wel op, hè? Ja. Pas wel op, hè? Ja, een beetje zorgzaam. Nu gebeurde het, jongens. Ja, nu gaat er wat gebeuren, mensen. Oké, hier ging het al. Ik vind hier doodeng, hè? Hier. Kijk, hier ging Daniel. Hier moest ik remmen. En toen kwam Noël. Oh, Daniel. Oh, Daniel. Oh, echt ziek, hoor. Echt niet normaal. Oh, maatje. Je had echt wel je schouder kunnen breken. Ja, het is dat je nog zo'n jonge god bent. Gaat-ie? Maatje. Ik heb die pijn in mijn kop, joh. Ja.
Ja, je schrok al van Daniel. Ja, want ik moest remmen. Oh. Heel even. Ja. Je zat helemaal onder de adrenaline nog. Allebei even rustig uitademen. I'm okay. Good? Ja, yeah, but I'm worrying if he's good. He fell down the wooden platform. Ja, beste Engels. Yeah. Minecraft. Je hebt hem geneusd? Ja. Ja, ja. Oh, ja, toen gingen we elke keer met die gondels weer omhoog. Okay. Zo, ik zit ook goed gewoon in de super petten. Je gaat eigenlijk veel te snel kijken naar de stenen die... Serieus, ik mis die koeienbellen. Ja, kijk. Hoor je dat op de achtergrond? Alle blubber, je voelt je band heen en weer. Ik mis echt de koeienbellen. Oh. Dat is één koe die ik niet mis. Daar komen we straks op. Kijk, ja, als je dit als Mironda doet, hè, ja, lijkt zo makkelijk. Als je ze nu weer terugkijkt, vind je dat nog steeds eng? Krijg je dan een beetje weer de kippenvel? Of? Nee, dat niet. Gaan we weer door de shit heen? Kijk, ja, joh. Helemaal onder de blubber. Ja, even het hout nemen. Het hout, inderdaad. Dit was zo eng. Ja, het hout was echt heel zo. Hier lopen. Ik rem gewoon daar niet. Nee, echt. Kijk, vol die bocht. Ja, dit wilde Myron de eerste keer ook al, maar we gaan het nu doen, de tweede keer. Ja, maar nu gaan we hier. Oh ja, dat laatste stuk was vet. Ja, dit was echt heel nice. Dit is echt het beste stuk. Ja, kijk in het wheelie. Zag je hoe hij dat deed? Hij deed gewoon met een wheelie, hè? Kijk hier zo. Kijk, hier zit hij op zijn achterwiel. Gaat hij er overheen met zijn achterwiel? Hop. Oh, hij flext gewoon op hier. Ja, hier gingen we tussen de koeien, ja. Dat is echt nice. Hij zei ook van, als er een koe op pad staat, dan moet je gewoon stoppen en dan kan je er omheen, want hij doet niks. Oh, hier deden we die jumps. Dat was echt nice. Wow, kijk hoe ik hier eruit zie. Hij had die hele zieke vleesman. Ja, en toen gingen die instructeurs ook helemaal nice. Hoppa, goed doen. Dit is toch geniaal. Kijk hoe dichtbij je gaat. Die heb ik nou weer gemist. Dat is echt zo geniaal. Jammer. Kijk dan hoe dichtbij. Oh my god. Hij zit gewoon een touw op te eten van het paaltje. Ja, nou, echt een moed. Kijk hem. Niet normaal. Zo geniaal. Hij zit gewoon een touw. Kijk wat hij doet. Dit is echt ziek, mensen. Ik ben gewoon aan het fietsen. Daar staat de koe. Hier staat de kijk koe. Kijk hoe dichtbij, joh. Niet normaal. Niet normaal. Dit is nice. Dit was de eerste activiteit pas. Oh. Ja, dit was hem al. Ja, dames en heren, deze fietsen, levensgevaarlijk. Maar wel heel leuk. Levensgevaarlijk om hoe wij het gebruiken. Ja, dat is waar. De rem gewoon niet. Ja. Ja, jullie hebben echt gewoon een heel ander beeld van dit gecreëerd. Ik dacht, je moet zo snel gaan. Ja. Dit was ook een mooi uitzicht. Maar kijk dan hoe we gewoon met t-shirts en zo daar zitten. Echt bizar. Echt gewoon niet normaal. Nee. Nee, gewoon niet koud. Let's go, papi. We're bumping out here, man. Daar gaan we, dames en heren. Dat was een eindje. Let's go! Check dit shot ook gewoon, daar kan ik zo van genieten. Ik dacht eindelijk gestopt met dat fietsen. Ja, ik denk let's go Mario Kart. Ja, Mario Kart, dat was wel echt de vibe. Maar hier gingen jullie al zo snel, toen dacht ik al van oh god. Vol gas. Ja, zo vet. Maar weet je, als je nog niet bent gevallen, dan weet je niet hoe hard je gaat. Dat het ook gewoon fout kan gaan ofzo. Ja, precies. Ja, echt geniaal. Ik door deze vlog ging wel iemand driften. Ja. Ja, ik wil gewoon nog een keer naar deze plek. Ja, wonder. Hey, kijk dan, jongen. Niet normaal. Jullie haalden mij ook gewoon in, hè. Ja. Kijk dan, boy, joh. Jullie gingen zo snel. Zo snel, hè. Hoppa. Ja, slipstream. Dit hadden we nog nooit gezien, maar hier kwam in één keer die stenen en zo allemaal. Waar jij dus uiteindelijk gevallen bent. Hier zat ik echt op je reet, jongen. Maar hier op een gegeven moment heb je straks die stenen inderdaad. Ja, hier komen die stenen. Die zwarte stenen. Ja. Kijk, ja. Hier. Ja, dat was echt normaal. Ja, die plek, deze plek ging ik de mist in. Ja. Ik vind het zo leuk dat wij elkaar aan het lopen uit te dagen met dit spel. Ja. Ik kan niet. Echt geniaal. Ja, dit was die waterval, ja. Oh, Myron en ik gaan zo hard. Niet normaal. Hé, maar dit is wel heel vet, hoor. Kijk dan. Ja. Ja, jeetje. Oh my god. Injury. Kennen jullie die eerste bocht met die stenen? Ja. Wow, ik vloog eruit, jongen. Oh, ik vloog erheen. Nee, joh. Gaat het? We moeten snel naar beneden.
Ja, je moet schoongemaakt worden, ja. Zo snel mogelijk. Bro, I don't feel pain, I'm alive! Helemaal adrenaline nog door je heen. De echt pijn, het prikte zo erg. Ja, maar je moest het echt schoonmaken. Dat is wel goed dat je dat deed. Toen ging jij hier nog in dat water pissen. Ik heb het nog. Oh ja. Nee! Even kijken, ging jij hier verderop nog onderuit? Oh ja, ik deed ze op twee wielen inderdaad. Probeer je leven te. Ja, op het einde ging dat zo ontzettend goed. Dat was echt geniaal. Ja, kijk. Oh ja. Maar hier deed ik het heel eventjes, maar later wist ik hoe het moest. En toen, wauw, helemaal van boven naar beneden, weet je nog? Gingen met die dingen weer omhoog. En toen had ik de camera bij jou gedaan. Oh ja. Als je valt, val dan rechts ook. Ja, maar ik zit dan ook... Ik heb daar iets mee, man. Mijn symmetrie. Ik moet dat hebben. Ik vind het ook gewoon kut dat ik dan één arm heb. Dus nu ga je vallen brengen. Ze slaat zo in de nee, ze slaat echt nee. Let's go! Oh my god. Nee. Ja, oh ja, Daniel had dit in slow motion opgenomen. Ja. Dat jij gewoon zo viel. Ja. Kijk dan. Echt ziek hoor. Nee! Gaat het, gast? Bro, oh. Gaat het? Nee, het gaat wel. Het maakt wel een backflip. Het gaat wel, maar oh, ik weet niet wat ik doe, man. Ik weet niet wat ik doe, man. Maar jullie gaan zo af voor de bocht. En ik denk ervan, wow, ik ga veel van doen. Dit was dezelfde volle diep. Ik moet heel dichtjes zijn, man. Oh my god, vloog je over. Gast, ik ja. Op de GoPro en vol in de slow-mo. Mij is er een beeld rechts gevallen. Oh nee! Schaafje! Oh, zijn hele rug gek! Erg? Waarschijnlijk hier een kuit. Mijn arm is nog steeds niet normaal, hè? Ja, het is echt sick. Laten ze zien wat jij. Mijn arm is gewoon niet bijgekleurd. Nee. Dat is echt zo, zie. Zo! Kijk hier zo. Afstand zelfs. Dat is gewoon, dat verkleurt gewoon niet meer. Pigment. Ja, het is gewoon pigment. Dat is gewoon van mijn arm. Ja, echt ziek hoor, mensen. Dat was echt een smakker die je maakte. Zo. Uiteindelijk wel een intro gekregen. Ja. En nu gaat Enzo laten zien. Oh ja! Dat is helemaal vergeten. Toen kwam ik bijna door het prikkeldraad of zo. Toen ging je in de berg al. Zo, ja, dit was mooi. Naar buiten zie en dan ga je. Naar buiten zie. Je gaat zo stuk hoe je naar beneden. Dat was zo lomp. Bro, ik ben helemaal klaar met die karten, man. Ik ga naar huis. Hoe graag zou je nu weer gaan karten? Ja, echt zo raar. Zo alles voor over hebben, nou weer op die plek te staan. Maar je viel hier nog een keer, hè? Toen ging je volgens mij nog een keer voordoen. Zeker ja, goed droog. Voorbij. Ja, echt zo droog. Jij zit eruit. Het is alsof ik het niet eens door heb. Ik keek net naar links. Ja, ja. Goed. Dit weet ik niet eens meer. Wow. Bijna tegen Enzo. Remmen. Iedereen heeft paniek bij deze bocht. Ja. Nee, je bent super zacht weer. Ik heb een snotje in mijn neus. Ja, ik wou net zeggen. Snotje in mijn neus. Zo mooi, hè. Ik ging veel te ver door met twee wielen. Kijk, je probeert het goed te sturen. En Marion ook op twee wielen, zie je dat? Oh. Echt super droog. Maar goed dat de hek daar staat. Echt super droog. Gaat-ie? Het gaat goed. Ja, kijk, hier op twee wielen. Nu was ik echt de hele tijd op twee wielen. Hij hangt gewoon stil, dat wiel. Ja, dit was zo gruwelijk. De hele tijd aan het lachen. Oh my god. Hoe doe jij dit? Ja, ik snap er nog steeds niks van. Oh my god, bro. Ik heb de hele stuk op twee wielen gedaan. Ja, ik was zo enthousiast. Dat was echt geniaal. Jeetje, mine. En dan redden voor ons leven. Nou, daar komt ie. Oh ja, hier gingen jullie klimmen. Dat vond ik ook zo eng. Ja, dat was echt eng. Het zat allemaal zo strak en zo. Maar dit was wel echt vet hoor, dit klimmen. Dat was wel echt tof. Maar ik heb gewoon hoogtevrees, dus ik kwam niet zo ver. Dat was eng. Dat hebben we niet gedaan. Hè. Nee, we hebben een klein stukje gedaan.
Maar ik ben niet heel erg hoog gegaan of zo. Ik blijf dat toch zo spannend vinden. Hey, ik vind het zo eng, hè? Maar daarentegen, Myron en Daniel en Noël, die hebben gewoon het hele stuk omhoog gedaan. Dit is echt niet normaal. Oh ja, my dat God. Jullie hier omhoog gingen. Echt respect voor jullie dat jullie dit gedaan hebben, hoor. Echt niet normaal. Hadden jullie een cameraatje mee, of niet? Ja. Kijk dan. Hoe hoog dit was, echt niet normaal. Maar jij kent geen angst. Nou, ik kan heel goed relativeren, denk ik. Ik kan niet doorslaan in een angst, dat is het. Nee. Ja, jij weet gewoon, ik zit vast, kan niks gebeuren. Ja. Heb jij poepje gelaten? Ja. Poepje gelaten, ja, die steeg op. Ja, dat is Daniel die had een poepje gelaten, die was onderaan, dus iedereen die rook het daarboven. Wij zijn heel een stuk gelopen, hè? Het uitzicht toen we boven waren, moet je nu opletten. Wauw, het uitzicht, jongens, niet... normaal. Echt bizar, hoor. Echt niet normaal. Ja, was echt bizar. Zo, hé, hey, die koe hier gewoon. Pas op, joh. Dat is gewoon een koe hier. Toen zei ik al pas op, hè. Is die koe niet gevaarlijk? Zie je? Nee? Niet aaien, niet benaderen. Oké, okay, en dan is het goed. Prima. Nou, niks dan, in de hand. Dan doen we niks met die koe. Nee, toch? Dan laten we die koe gewoon in zijn waarde. Is dit gewoon een kleinstje? Ja, dat was gewoon een kleintje. Bizar, dat is gewoon loopt tussen de koeien. Oh, hoi. Zo. Oh. Kijk jou wegrennen. Oh. Ja, wat was je aan het doen? Je was aan het filmen. Nee, ik was echt letterlijk gewoon die koe aan het filmen. Gewoon lekker een filmpje maken van die koe. Op een gegeven moment kijk zo naar mijn scherm en ineens staat die koe voor mij. Dan ga je mij niet flikken. Dus ik ren zo weg. Nou, rent die achter mij aan. Oh, hoi. Ja. Kijk hoe lomp dat beest staat, joh. Hij komt echt naar jou toe. Hij lijkt ook net alsof hij wil aanvallen. Op een gegeven moment, ik ga rennen en Daniel denk ik ook mee. Ja. Ja. Oh. Je moet niet rennen, je moet niet rennen. Jij riep dan ook, niet rennen, niet rennen. Ja. Het kalfje, nieuwsgierig. Dus we komen gewoon kijken wie we zijn. Hé, hey, Sander, jij beloofde dat ze niks zouden doen, hè? Ja. Ja, meteen Sander. Ja. Wat ben je? Oh. Die is zo leuk. Ja. Toen liet ik een scheetje. Kijk hoe mooi dit is, hè. Ongelooflijk. Ja, dit was echt waard om zo vroeg op te staan. Ja, zeker. Echt waard. Hier was ook die mooie mood picture van jou geschoten. Dat je er zo zat. Ja. Kijk dan. Ja, dit is natuurlijk op film. Toen we daar waren was het nog 100 keer mooier. Dat is nog veel mooier. Hier was hij kaas aan het maken. Toen kregen we een kaasplankje. Maar niemand vond het lekker. Iedereen had zoveel honger. Vanaf half 4. Ja. En toen kregen we een kaasplankje. Maar dat was niet echt ons ding. Dat was dit. Oh, Sander. Kijk eens even. Kijk zo, dan. Oh, lekker. Zo. Ik wilde hem afstaan, hè. En besef dit ook. Ik voelde bij langer. Die worst was wel lekker. Oh, hier ging ik even vissen met Daniel, ja. Dat was wel geniaal. Die hadden wel echt mooie vis gevangen. Ja. Dat was wel echt vet. Ja, oh, oh, en zo, hele grote. Hele grote. Ja, dat was echt vet hoor. Hele grote. Daniel heeft echt een hele grote. Ja, Daniel en ik wilden echt super graag vissen, ook al waren we heel erg moe. We dachten, nu moeten we onze kans pakken. Kijk dan, hoppa. Ja, forellenvis is echt heel tof. Deze is echt heel mooi. Ik mis deze vakantie. En Daniel heeft er al 3000 gevangen, maar hij blijft altijd bij elke vis weer enthousiast. Wow. Wow, dit is echt grote. Terwijl hij echt nog veel grotere gevangen heeft. Ja. Het is gewoon manneninstinct, dat jagen, gewoon vissen. Dus, kijk dan. Zo, dat was wel echt een mooie vis. Mooi gekleurd en alles. Zo'n mooi rood stippenpatroon. Ja, dat is echt niet normaal. Ongekend. En daarna gewoon weer lekker laten gaan. Nou, dat was echt vet. Was wel oh ja, mee. Dit. Oh ja. Wat hier gebeurt? Nou, echt. Zo, kijk. Sander. Kijk, hij wist niet wat hij moest doen, hè. Hij wist niet wat hij moest doen. Hij denkt, leg hem maar neer. Oh, dit was zo mooi. En Sander, die staat ook gewoon zo. En die kijkt ook omhoog elke keer. Kunnen we hem niet nog één keer kijken? Dat hij liet een schouder uit de kom had of zo, daar snap ik niks van. En het was ook... daarna ook gedraagd. Ja. Gewoon als heel ongemakkelijk. Ja. Maar die mensen kwamen echt net aan toen het gebeurd was. Kijk, je ziet Sander ook al kijken. Van wat doet hij? Ik denk niet dat dit een goed idee is. Kijk Sander ook. Gelijk naar achter kijken. Gelijk naar achter kijken. Kijk of iemand het zag. Sander gelijk de situatie kennen. Zo goed. Kijk. Oh, is iemand? Dit was echt zo fantastisch. Hij legt die gordel aan. Hij wist niet wat hij moest doen. Hij denkt, ik leg hem maar neer.
Weet je wat het is? Kijk, wie doet dat? Nee, maar kijk, hij doet dit. Hoe die nu toch al hangt, joh? Wat is dit? Die kei doet echt alsof hij 12 is. Hij is de oudste van iedereen. Je verwacht dat misschien Noël het zou doen of zo. Maar kijk, let op, hè. Hij hangt hier zo. En hoe hij al neerkomt, is al veel te hard. Kijk hoe zijn lichaam nou is. Maar weet je wat het mooie is? De reden waarom Daniel dit nog een keer deed, was omdat wij gingen lachen om hem. Kijk, hoor maar. Dus toen dacht ik... nog een keer... Hij dacht, ik ga meteen nog... Kijk, weet je hoe het ging? Kijk, Letten. Nee, wacht, ik doe hem één keer terug. Je hoort één klein lachje en daarna dacht ik, ik ga het meteen nog een keer doen. Let op, hè. Kijk. Meteen nog een keer, hè. Let op. Het is zo jammer dat Daniel er niet bij is. Nee, die arme. Maar kijk, Noël ook. Maar kijk, Daniel, serieus, kijken jullie? Hij doet het snel. Hij kijkt naar die buik. Ik heb zoveel last van mijn buik houden, ik kan niet meer. Oh, dat is echt fantastisch. Deze man was zo'n toevoeging aan de vakantie. Jezus, jongen. Ja, dat is echt fantastisch. Dames en heren, ik kan echt niet wachten om gewoon weer met deze groep op vakantie te gaan. Dit was echt een van de leukste vakanties die ik ooit heb gehad. Gewoon. Ja. Echt, tijd van mijn leven gehad. Ongelooflijk, niet normaal. Oké, dames en heren, dit was het voor vandaag, de vlog. Het was even een andere dan normaal, maar dat komt... Het is op dit moment alweer 3:30 in de nacht. Zo. Ja, dat is echt bizar. We hebben echt een fucked up slaapritme op dit moment. Dus laten we nu naar bed gaan, want ik heb morgen ook een plek waar ik moet zijn in Duitsland, vertelde jij net. Marvin doet de agenda, dus ik moest het even checken. Maar echt, dat wordt heel vet. We gaan met z'n drieën heen. Ja, let's want, go. Want vandaag was de laatste dag van Noël. Yep. Die gaat morgen weer naar huis, omdat hij moet werken in de supermarkt. Ja, maar dat is echt een held, want we hebben de boodschapjes nodig. Dus hoe zit het met de wc-rolcrisis? Gaat goed. Dat gaat goed. Oké. En stel voor het loopt uit de hand. Oh, jij slaat de hele tijd op mijn armen. Ja, dat doe ik de hele tijd hier zo. Maar stel voor het gaat weer uit de klauwen lopen, dan hou je voor ons wel even een rolletje achter. Altijd een rolletje achter. Ja, snap je. Oké, dan weten we waar we moeten zijn. Dames en heren, bedankt allemaal voor het kijken. Hopelijk hebben jullie genoten. Vergeet niet even een blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En ik check jullie heel graag morgen bij een gloednieuwe vlog. En zoals ik altijd zeg, dikke, vette, peace! Knol power!